We zijn in Linz, Oostenrijk. Ze krijgt een bui gewoon net normaal. De lens is nog wierd, je zult het wel. Nou, hier is het ook wierd. Het zintje skient nou lekker, maar het maakt je er weer even op droogje. Nou, het is inmiddels een kwartier van 4 of zo. En we winnen maar nu eens 4 uur. Dus nou ja, flinke hagelsteen erbij en het ging niet van mal, het weer helemaal gries. Zoals ik al zei, het is nog mooi waar. We komen vanuit Praag, we hebben van de Moorwijk in. En op zijn goede rit, want ja, we zoeken onderwijs nog even naar een statie daar, nou daar kunnen we net parkeren. Nou, ik hier de camera aan, ik begin extra stretches en ja, het kon ik net, maar goed. Soms dan beziek je wat, hè. In ieder geval, dat zul je maar letter in de vlogs, zul je dat nog op. Op vakantie wil ik geen vlogsmeidje, hè, dus dan kom ik net achter de computer zitten. Dus hoe dan ook, wij genieten hier in Linz, Oostenrijk, genieten we nog even van het mooie waar. En ja, ik zou je maar eens bij de volgende short of bij de video. Vind maar zin, hè. Daar zit de politie in ieder geval. Nou, het is wat droog. That's it.